Een magische middag voor de bewoners van de Hambos in Kerkrade. Niemand minder dan Nederlands bekendste goochelaar Hans Kazan bracht samen met zijn zoon Renzo een magische show. Ja, nou, dat is natuurlijk ontzettend leuk. Want denk maar aan het liedje van vader Abraham. Bedankt lieve ouders. Want die hebben tenslotte alles gemaakt en gedaan voor je. En nou zitten ze allemaal hier, kunnen niet zoveel meer. En dan, ze kunnen ook eigenlijk bijna nergens naartoe. En toen dachten wij van nou, als zij niet naar ons toe kunnen komen, gaan wij naar hen toe. Maar magie, dat is het leuke inderdaad. Het is voor alle leeftijden. Een kind vindt het leuk en de oudere mensen vinden het ook leuk. Iedereen vindt het leuk. En als je vandaag dan weer de gezichten ziet van de blije mensen. Ja, dat is echt geweldig. Op 3 zeggen jullie keihard boem. En dan vliegt die winterdoek door de lucht eruit naartoe. Ben je echt niet bang, hè? Nee hoor. Oké, dat gaat het. Goed jongens, op 3. 1, 2, 3. En het wonder is gebeurd. En nu aangekomen, hou stevig vast, vastgeknopt tussen die 2 bruine doeken in de plastic tas. Bij Charelle! Wow! Ik vond het gewoon geweldig. En dan vraag je je af, hoe kan dit allemaal? Hoe doet hij dat? Nou, daar kom je helemaal niet bij. Ook met die kaart hier. Je begrijpt het gewoon niet. Ja, het was geweldig. In 1 woord, eerlijk waar. Hij had het fantastisch gedaan. Het is een leuke bezigheid voor de mensen geweest. En hij mag nog eens een keer terugkomen. Aardig geamuseerd. Ja. Hij doet ze wel houden en alles. Ja, hij doet ze wel houden en alles voor de dus. Stel, er kun je het zelf toveren. Wat zou er dan toveren? Wat zou ik? We zagen niet dat je gaat, maar je laat wasser naar je worpen. Obwohl een jonge vrouw getoverd had, een van hun begeleiders. We dongen in zijn zoen, dat is een lopen jongen. Na afloop was er ruim de tijd om op de foto te gaan met beide goochelaars en werden er handtekeningen uitgedeeld. Ze willen juist de dingen waar interactie is, waar ze bij betrokken worden, waar ze kunnen lachen of kunnen luisteren. Ja, het is een vorm van theater eigenlijk. We hadden nu een sponsor gevonden, de truckstop Venlo, die daar geld voor over hadden. Ja, dat is natuurlijk heel uitzonderlijk. Maar ja, die waren heel enthousiast, die waren er vandaag bij. Dus ze riepen, nou misschien moeten we er nog 10 doen. Ja, dat is leuk. Dat is wel leuk. Voor iedereen. Hebben jullie soms wel eens ruzie van wie gaat welke truc doen? Nee, ruzie niet. Nee, absoluut niet. Nee, we gewoon in goed overleg zeggen we, nou, jij doet die truc, ik doe die truc. En dan komen we er samen uit en dan maken we samen een mooie show. Ja. En ik vind het geweldig om met mijn vader op pad te zijn. En dat ik dat mag doen, dat vind ik echt heel erg leuk.